Je zoenen het net sissen, maar dit is een leerne. De slotsleerne in Bakkeveen, om correct te wijzen. Jeder wienen er 4 van deze leernen. Nou is er nog maar 1. En daar moet wat mee gebeuren. Nou, wat er eigenlijk in deze situatie mis is dat je hier op een hele mooie slotlaan loopt. En dat je dan uiteindelijk niet meer verder kunt, omdat de begroeiing hier behoorlijk veel is. Op initiatief van buurtbewoners is er nou een crowdfundactie begonnen voor de oorkeep en het opknappen van de leernen. Jonge bjemmen en struken worden dan voor het hellen. Nou, dit soort kleine opslag wat je hier ziet. En dit. Nu krijg je ook overal van die kleine bospaadjes. En het zal mooi zijn als dit dan weer vrij wordt. En je kunt het weer met echte inheemse soorten inplanten. Of juist de soorten die er al staan, wat meer ruimte te geven. Kun je hier weer een hele mooie laan van maken. Waar zowel ook ruiter als wandelaar veel meer profijt van zal hebben. Het Lietsgwot zit de gruttebjemmen aardig in het paad. Die kunnen alleen nog maar omheen. En dat had zo zijn risico's. De zichtverbinding met de slotplaats moet ook weer om. Ja, als je ook achter je kijkt, ja, die slotplaats dat bruggetje is nu wel te zien, maar de slotplaats zelf niet. En nou ja, je hoeft maar een paar meter naar achteren te lopen en het is tijgeren door de bossen. Voor spjochten en orenboskvogels is meer ruimte voor oude bjemmen beter. Maar tussen wezenlijk en werkelijkheid zit nog een god van €10.000. De actie om dat yield op te heljen rint nog rond mei 22 oktober. En als alles slag het, zag jou uit de slotplaats net meer in een zustergot.